Dit is een kennisclip over het vergelijken van good practices om te komen tot een best practice. In je onderzoek, in je desk research, heb je waarschijnlijk allerlei good practices gevonden van communiceren met jongeren. En nu wil je erachter komen welke van deze good practices nou de best practices op basis van waarvan jij je keuzes maakt wat betreft je eigen product of je eigen ontwerpkeuzes. Nou, eigenlijk kun je zeggen dat het maken van zo'n good practice tabel ook heel vaak voorkomt in andere settings, namelijk bijvoorbeeld in productvergelijkers. Hier zien we een heel goed voorbeeld van hoe je producten kunt vergelijken. Producten is eigenlijk min of meer hetzelfde als best practices, in dit geval best products. Die staan hier naast elkaar. Dit zijn bijvoorbeeld websitebeelders die met elkaar vergeleken worden. Nix, CubeSpace, Feebly, Web123 en GoPapa. Nou, allemaal vijf zeg maar, producten, services die, waarmee je websites kunt bouwen. En daarbij hebben ze ze vergeleken met elkaar. En daar hebben ze een aantal eigenschappen van webbuilders onder elkaar gezet. En ze hebben gekeken, nou, welke van die verschillende onderdelen die in een webbuilder doorgaat zitten, zitten er in deze producten. En die hebben ze gewoon gecheckmarkt. Die hebben ze gecheckmarkt. En het aantal checkmarks dat het oplevert, levert een aantal overal punten op, een overal rating op. En op basis van die rating onderaan die kolom zeggen ze, nou, kun je stellen dat Nix in dit geval de best practice is, want die is het meest compleet. Dus op basis van compleetheid is dat de best practice. Wat betekent dit voor jullie eigen onderzoek? Jullie doen onderzoek naar jongerencommunicatie. En jullie gaan op zoek naar een best practice van een communicatie gericht aan jongeren. Voor bijvoorbeeld een ideaal doel of bijvoorbeeld voor een festival. In ieder geval, jongerencommunicatie staat sowieso centraal, want jullie moeten zelf een communicatiestrategie of een mediastrategie ontwikkelen en ontwerpen om jongeren naar een leesfestival te krijgen. Dus daar ga je op zoek naar een aantal bewezen succesvolle campagnes gericht aan jongeren, misschien wel festivals gericht aan jongeren, en ga je ze vergelijken op basis van een aantal punten. De punten, de kwaliteitspunten of de qualia, zoals we dat ook wel noemen, waarop je ze gaat vergelijken, ja, dat moet blijken uit die desk research. Je moet zelf komen tot een aantal belangrijke, noem het ingrediënten van een succesvolle jongerencommunicatie en mediastrategie. En als je die geïdentificeerd hebt, die punten, dan ga je kijken in hoeverre voldoen deze best practices aan die punten. En dan ga je ze scoren. Uiteindelijk kom je dan tot een best practice en zoals het motto ons leert, beter goed gestolen dan slecht verzonnen, ga je op basis van die best practice, ga je bepaalde ontwerpkeuzes maken voor je eigen project.